Zij een speedrun willen doen met jouw RC-auto, of mocht dat nog niet lukken, probeer dit ook even. In mijn vorige video is te zien hoe je een te grote pinion gear monteert op een X01. Ja, die kun je gewoon terugvinden via mijn kanaal in ieder geval. Maar goed, vandaag wil ik de bandjes gaan afstellen, want ik wil het liefst van het weekend nog een speedrun doen, want daar heb ik eigenlijk wel zin in. Dat is weer lang geleden. Dus de bandjes in ieder geval afstellen. Ook aan de voorkant wil ik wat afstellen. Je moet dan nog wat dingen checken natuurlijk, of er geen dingen los zitten. Maar dat heb ik laatst nog gecheckt. Het enige is dat dit, ja, dat is een keer met een crash is dit toch losgekomen, maar het zit nog vast. Dus moet ik even naar kijken of ik het toch nog extra vast kan krijgen. In ieder geval het gyro systeem van Radiolink. Ik heb dus een lange tijd, deze Radiolink heb ik nou al een tijdje, maar ik heb er heel weinig mee gereden. Maar op mijn vorige video's was te zien dat ik de 164 km per uur had gehaald. Alleen het instellen van mijn gyro, ja, ik kreeg dat in ieder geval niet voor elkaar. Ik snap er helemaal geen zak van, want ik deed hem op 0% of op 100% en ik merkte helemaal geen verschil. Dus ik vond het een beetje vreemd. En ik had al iemand gesproken via mijn kanaal hierover. En die zei in ieder geval van, ja, als je hem op 100% zet, dan moet je wel duidelijk verschil merken. Want dan gaat hij alle kanten opschudden. Maar goed, ja, dat merkte ik dus niet. Dus ik dacht dat er iets al niet goed zat. Maar wat dus eigenlijk niet goed zat, was dus dat de ontvanger hier zo in, die stond dus niet aan. Ja, de ontvanger stond wel aan, alleen ja, je kunt hem dus instellen door het gyro aan te zetten. Dus dat was ik dus, die stap ben ik dus vergeten. Ik had eigenlijk het boekje gewoon moeten lezen, heb ik niet gedaan, dus ben ik nou dus wel achtergekomen hoe je hem aankrijgt. Dus die heb ik aangekregen. Je merkt duidelijk verschil, dat ga ik jullie zo laten zien. En dan doen we hem gelijk ook afstellen. Maar het echte afstellen, dat gebeurt natuurlijk echt op de weg. Maar ik kan jullie in ieder geval laten zien hoe je hem in het begin kunt kunt afstellen. En ja, wat de gyro eigenlijk doet. Nou, dit zijn de achterwielen. Nou, deze zou ik het liefst eigenlijk nog zo willen hebben, maar dat kan met dit model niet. Dus dat is wel het jammere van dit model. Deze staan altijd ietsjes naar binnen. Maar ik wou dus eigenlijk liefst de achterwielen gewoon eigenlijk recht hebben. Gewoon waterpas, zeg maar. Maar dat gaat jammer genoeg niet met dit model. Dus dat moeten we vergeten. Maar wat we wel kunnen doen is in ieder geval de bandjes naar binnen of naar buiten draaien. Camber heet dat. Dit is meestal iets meer zo voor in de bochten. Dus dat is meer voor op het circuit. Dus dat hebben we niet nodig. Wij willen onze bandjes zo vlak mogelijk hebben. Nou, dit is het rechter achterwiel. Dan zie je als je de grond aanraakt, dat hij echt eerst de buitenkant aanraakt. Deze wil je eigenlijk dat hij zo vlak mogelijk is. Dus dat hij eigenlijk eerst het midden aanraakt. Dus deze moeten we een beetje naar binnen gaan draaien. Tot hij heel de band raakt. Nou, ik heb hem al iets naar binnen gedraaid. Maar nu zie je dat ik hem al eigenlijk al iets te ver heb gedaan. Dus nu moet hij nog een klein stukje terug. Kijk. Dit moet je hebben. Als je dit zo met alle wielen doet, dan zit je in ieder geval goed. De voorwielen kun je net iets meer afstellen. En wat ik zelf doe is altijd de wielen ietsjes naar buiten zetten. Dan heb ik altijd wel het idee dat hij wat rechter blijft rijden. De veren zet ik aan de achterzijde altijd zo hard mogelijk. En aan de voorzijde altijd iets minder. Dan drukt hij hem altijd nog wat naar beneden. Dan krijg je nog wat downforce. Want anders vliegt de auto ook wel eens over de kop. Pakt die wind langs onder. Ja, dat heb ik wel een paar keer gehad. En ja, sinds ik hem zo heb afgesteld, heb ik het eigenlijk niet meer. Tenzij dat ik tegen de wind in ga rijden. Nu gaan we de gyro instellen. Dat kan ik met mijn afstandsbediening doen. Zal ik hem eens bijpakken.
Even kijken. Dan gaan we naar gyro. Enter. Staat nu op 7%. Ik had hem laatst al helemaal ingesteld. Dus dan gaan we hem nu even op 0 zetten. Nu op 0. Nou, als we hem nou bewegen, zou hij niks moeten doen. En als we hem dan op 100% zetten, dan gaan we echt duidelijk verschil zien. Ja, ben je er bijna? Ja, verder kunnen we niet. Oké. Nou. Ja, dat is een duidelijk verschil, hè? Maar met een speedrun wil je dit echt absoluut niet hebben, want dan vliegt hij echt tegen een boom of auto aan. Tijdens het, ja, als je doet, ja, of je hebt nooit op een baan gereden of iets, ja, eigenlijk mag het niet. Maar op een baan, op een RC-baan of wedstrijden mag je in ieder geval geen gyro gebruiken, dat is echt absoluut verboden. Maar als je op de weg rijdt of zoiets en je kan nog niet rijden, dan is dit wel een systeem wat je kan gebruiken. Maar goed, ik heb het echt nodig voor, voor de speedruns, want ja, dan wil je echt de hoogste snelheid natuurlijk halen. En dan is elke millimeter natuurlijk meegenomen wat hij bij kan sturen. Maar dan doe je hem dan ook wel minimaal zetten. Ik kan hem op 50% zetten. Kijk wat hij dan doet. Kijk, dan doet hij al minimaal bijsturen. Ik zet hem zelf op 7%. Dan kun je hem altijd naderhand hoger of lager doen. Maar ik zou als advies zo laag mogelijk beginnen. Mocht jij dus een speedrun willen doen, hou dan even rekening met deze paar kleine aanpassingen. Want deze aanpassingen gaan echt wel duidelijk verschil maken in jouw rijstijl. Ik ga in ieder geval van het weekend weer lekker rijden. Komt zeker dus deze speedrun, die komt zeker tevoorschijn. En ja, hopelijk ga ik mijn record van 164 km per uur verbeteren. Ja, dat is even afwachten. Want ja, het weer is natuurlijk ook niet heel erg super, net als in de zomer. Het asfalt zal ja, niet heel warm zijn, dus het grip zal ook wel minimaal zijn. Maar we gaan het meemaken, het is het proberen waard natuurlijk. Voor nu weer bedankt in ieder geval voor het kijken en tot de volgende video. Yes. Down, down.